August Bootsma is een van de tientallen vrijwilligers die duurt op het Sjoekelaan dwaande is om alles in orde te krijgen voor de dag van morgen. De 159ste PC. En ja, met die nieuwe gele lijn is het toch wat oors. Wat vind je ervan? Maar wennen. Ja. Dat vindt me niks. Nee, dat zei ik net. Het was gewoon even wennen. En ja, ik bedoel, het is even oors. En ze zeiden dus een keer, misschien is het beter. Morgen binnen er ook een soort pomeranten in Frensje. En die willen zelfs net smarrig of wie het worden. Daarom krijgen de mooiste plakjes op het PC-terrein nog een flinke poetsbeurt. Wordt het goed skiën? Jazeker. Nou, vanmorgen nou. Speciale dag PC. Nou, dat is toch geweldig. Dan moet het even goed scoren. En tenminste in dit hokje. Ja, je gaat er nog even goed doorheen, Sjok. Ja, zeker. Dat moet ook. Nou. Je zit op pomeranten? Ja, zeker weten. De hoge heren, hè. Ja, en de hoge dames. Echt wel. Jij mag je morgen zitten. Ja, zeker weten. De hele dag. Ik vind het geweldig. Tussen de middag een biertje kopen en dan gaan we weer terug. Blootjoert het verhaal oer van dat bijzondere stokje. Een heel oud stokje. Maar wel met grutte weerde. Ja, dit is eigenlijk een hele wonderbaarlijke stok. Je kunt zeggen dat dit de maatjouwer van de PC is. Dit is namelijk een stokje waar de oorstoon van de zitplakken op omjetten wordt. En het is een heel oud stokje, dat keek wel. Dus mijn voorgangers die hadden het ooit een keer in elkaar gefabriceerd. En dat broeken we hier de dag nog steeds. Dat ze net dicht op elkaar zitten? Dat ze net dicht op elkaar zitten. En zo, dus ga er streepjes op zetten. Dus de oorstoon van het kontje van de meesten wat op de banken zit, dat is zo groot.